Gegrond is een project wat bestaat uit 2 onderdelen. Hier zijn we in een schuur. Een tentoonstelling die gaat over de relatie tussen de polder en de weidevogel door de geschiedenis heen en welke functie die heeft gehad. En op de Waddendijk staat een geluidsspiegel die de geluiden vangt van de weidevogels. Nou ja, het is eigenlijk altijd een voedselvoorziening geweest, vanaf het moment dat hij eigenlijk langzaam werd ingedijkt. Dit jaar bestaat hij 160 jaar. En hij is in eerste instantie en nu nog steeds altijd een voedselvoorziening geweest. En in het begin werden er veel eieren geraapt en weidevogels gegeten. Nou, langzaam zijn die veel meer naar een esthetische waarde verschoven en een natuurwaarde. En zijn vooral hier op de polder, in de polder vooral veel melkveehouders actief. ...2058, 200 jaar verder. Waar zijn we dan? Ja, dat is een hele goede vraag. Als ik het aan de huidige gebruikers vraag, hoe zij daarnaar kijken, dan loopt dat heel erg uiteen. De ene die zegt dat er land bij moet komen, dus waarom maken we niet meer land en meer natuur? En de andere die zegt juist van de boeren zijn helemaal verdwenen. Het is een soort ruig natuurlandschap geworden, waarin dus ook geen weidevogels meer zijn. Want op het moment dat die weidevogels, of er geen boeren meer zijn, dan zijn er ook geen weidevogels meer. Anderen die zeggen dat er nog maar 1 of 2 boeren zijn en dan veel groter. Dus dat zijn hele verschillende belangen. Er zijn ook ideeën om meer natuuroevers te maken. Dus er zijn veel verschillende mogelijkheden wat dat betreft. Ja, dat is de vraag. Wie is de eigenaar van het land? Dat stelt eigenlijk, dit werk stelt dat aan het publiek. Je hebt die geluidsspiegel gemaakt op de dijk. Wat is de functie van die geluidsspiegel? Die geluidsspiegel die vangt de geluiden uit de polder. En dat doet hij door middel van een oud principe wat in de Eerste Wereldoorlog ook werd gebruikt toen er nog geen radar was. Toen maakten ze enorme geluidskommen om dus die vijandige vliegtuigen te kunnen horen, tijdig. En dat is eigenlijk wat deze geluidsspiegel ook doet. Ja. Vangt het geluid van? Ja, hij vangt het geluid eigenlijk van het landschap als het ware. En daarin zijn die weidevogels nu actief, want het is nog een broedseizoen. Dus die hoor je eigenlijk daardoor in een soort brandpunt komen die bij elkaar. Ja, dit is de geluidsspiegel. Ik kijk uit op het wad. De andere kant kijk je uit op de polder, waar de komvorm in zit. En gemaakt van alleen maar lokale grondstoffen hier op Terschelling. Zoals compost, die we verdicht hebben volgens een stampleenprincipe. En droge mest, een bedrijf wat hier dat zelf maakt, dat heel goed voor de weidevogels blijkt te zijn. En zeeklei. De kom die pakt alles wat in zijn radar zit, dat pakt hij en dat zendt hij eigenlijk naar 1 punt. En dan als je dat vindt, dat punt, want dat moet het publiek wordt uitgenodigd om dat te zoeken, dan in één keer hoor je eigenlijk alles wat daar uit die polder komt, hoor je in 1 brandpunt komen. Nou, ik denk dat het voor mij als ontwerper is het heel belangrijk om heel lokaal te werken. Om te kijken, zeg maar, niet in zo'n problematiek wat er op landelijk niveau speelt, maar eigenlijk wat speelt er op Terschelling. En wat zegt dat eigenlijk over hoe we op landelijk niveau omgaan met die polder. En dit werk is eigenlijk een gebaar naar die polder ook weer. Door grondstoffen te gebruiken die normaal gesproken in die polder aanwezig zijn. En eigenlijk die weidevogel voor even centraal te stellen daarin.